bij weer een nieuwe vlog. Ik ga het vandaag hebben over kerstfilms. Ik geef jullie een persoonlijke top 5 voor zowel kinderfilms als volwassenen. Laten we beginnen met de kinderfilms. Ik heb op nummer 5 de Polar Express staan. Het gaat over een jongetje die een avontuur beleeft in een trein richting de Noordpool. Op nummer 4 staat Jingle Jangle. Het is een film van dit jaar. Het is een Netflix film. En hou je van musicals, dan is dit echt een must-see. Het gaat over een magische speelgoedwinkel. Nummer 3 is The Grinch Stole Christmas. Iedereen heeft deze wel eens gezien. Ik vind hem zo leuk. Ik wil hem ieder jaar nog een keer zien. De nummer 2, Christmas Chronicles. Dit gaat over nummer 1. Er is dit jaar nummer 2 uitgekomen. Die heb ik nog niet gezien. Maar hij gaat in ieder geval over 2 kinderen die meegaan in de slee van de kerstman en een avontuur beleven. Met stip op nummer 1, Arthur Christmas. Deze film is echt geweldig. Het is een animatiefilm. En het gaat over Arthur die nogal klunzig is en een missie moet volbrengen in de speelgoedfabriek van zijn vader. En zijn vader is de kerstman. De volwassenen top 5. Op nummer 5 heb ik staan de Netflix film Holidate. En die is van dit jaar. Heb ik onlangs gezien en ik vond hem echt vernieuwend. Een nieuw verhaal. Wel voorspelbaar, maar dat is nou eenmaal een kerstfilm. En lekker Amerikaans, lekker romantisch. Mijn nummer 4 is Alles is Familie. Een Nederlandse film met superleuke acteurs. En het gaat over een familie die op een bepaald moment allemaal iets anders willen in het leven. Maar natuurlijk komt alles weer goed. Nummer 3 is Love Actually. Het is een romantische film, een echte feel-good movie. Hij komt ieder jaar ook weer op tv, geloof ik. En ja, dan zit ik er weer klaar voor. Superleuke acteurs en je wordt meegenomen op een soort van liefdestour. Op nummer 2 heb ik staan The Office Christmas Party. Nou, ik vind het een super grappige film. Het is een comedy en het gaat over een compleet uit de hand gelopen kerstviering op een kantoor. Mijn all-time favorite is The Holiday. Op nummer 1 al jaren en het is een romantische film. Het gaat over 2 dames die van huis wisselen en ja, dan gebeurt er van alles. Blijft mijn favoriet. Wat is nou jouw favoriete kerstfilm? Daar ben ik heel benieuwd naar. Laat het me weten in een reactie onder deze video en ik zie jullie graag terug bij mijn volgende vlog.